Het is weer zomer en je hebt een knijter van een hit te pakken. Ja, het is inderdaad een lekker liedje weer. Het gaat hartstikke goed. Waar haal je ze vandaan? Nou, door toch heel selectief niet alles te doen wat je op je pad krijgt. En af en toe dan zit er eens eentje tussen dat je denkt van, nou, dit is weer te gek. En dat, ja, nou ja, dat was deze gelukkig ook weer. Hoe is deze op mijn pad gekomen? Nou, de producer en tekstschrijver van het liedje, Danny Sahupala, dat is mijn bandleider samen met Arno Slijper. En Danny is getrouwd met Marleen, die bij SBS zit. En ja, muzikanten natuurlijk. Zangeres, producer, samen. Dat is echt chemie, die twee. En hij belde hem op. Hij zei, ik heb een liedje voor je gemaakt. Hij zei, zou je dat willen inzingen? En normaal werkte ik altijd met Edwin van Hoevelaak natuurlijk. Dus, nou ja, ik heb het gedaan en ik heb er geen spijt van. Wat een goede plaat is dat geworden. Het is ook een heel ander soort repertoire als wat ik hiervoor gedaan heb. Maar ook hier wordt heel goed op gereageerd. En dit vind ik nou leuk. Gewoon iets totaal anders doen als wat in je eigen comfortzone ligt. En, ja, en dan hopen dat het goed gaat. Nou, hij wordt op heel veel radiostations gedraaid. Mijn volgende project staat alweer klaar. Ik heb met Erik van Tijn en Jochem Fluisma een fantastische plaat opgenomen. En ja, ik hoop dat daar ook weer heel goed op gereageerd gaat worden. Wolter, waar gaat dit heen? Ik bedoel, raken we die ouderwetse Wolter Kroes kwijt? Nee, die raak je niet kwijt. Nee, want die blijf ik altijd doen. Ik heb natuurlijk 25 jaar repertoire opgebouwd. En dat gaat van de knuffelbeer tot de hele nacht liggen dromen Vivalandia naar bij jou zijn nu. Ja, en er zal steeds meer bij komen. Dat wel. Maar helemaal anders zal het niet worden. Ik blijf gewoon Wolter, dus ik kan toch niet veranderen. Van die nieuwe single, krijgen we daar ooit nog een videoclip bij? Nou, ik zou je vertellen, wij zijn nu in Uden bij het Tros Muziekfeest. En we hebben toch maar besloten om daar een videoclip van te maken. Want mooier als dit kun je toch niet krijgen. Beter weer kan je niet hebben. Nee, zeker. Maar de volgende single, die komt zeker, daar komt zeker de clip van.